Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV, een van harte goedendag. Hier ben ik dan op het terrein van, van het paleis in Suriname voor een persconferentie. Nee, laat mij het anders stellen. Alwaar er een persconferentie op dit moment aan de gang is. De president van de Republiek Suriname, mevrouw Jennifer Geerling-Simons, die is bezig om daarbinnen een persconferentie te houden. Ik breng nu mij in beeld, omdat ik u wil mededelen dat ik als zodanig gekleed ben en mij is de wacht aangezegd, althans, ik mag niet naar binnen om de persconferentie bij te wonen, omdat ik niet gekleed zou zijn. Ik ben misschien te groen. Ik ben, en dit groen doet denken misschien aan een bepaalde politieke partij, ik weet het niet. Maar ik ben niet toegelaten tot de persconferentie. Wat ontzettend jammer is natuurlijk, omdat ik nu de kijker van Cultuur TV live en direct op de hoogte wilde laten komen van de verrichtingen van de president van Suriname. We weten dat ze net uit het buitenland terug is gekomen. Wij van de pers weten het, maar als je de gemeenschap vraagt, dan weet men het niet. Het is bijna hetzelfde liedje als al die anderen. Men vertrekt en het volk weet het niet. Men komt terug en het volk weet het niet. Misschien zou je kunnen zeggen dat het aan de journalisten ligt waarom men het niet weet. De journalisten moeten het weten. En de journalisten moeten het vertellen aan de gemeenschap. Maar let wel, dat is de volgorde. De journalisten moeten het weten. En als de journalisten het weten, dan vertellen de journalisten het aan het volk. En om het te weten, moet het je gezegd zijn. Moet het je gezegd worden. Want als het je niet gezegd wordt, dan ga je het niet weten. Niet ik alleen ben vandaag niet toegelaten tot die persconferentie van de president. Ook andere mediahuizen, behoorlijke mediahuizen hier in Suriname, zoals bijvoorbeeld AT5 en andere. Ik merk iets hier in dit land. Ik merk iets en ik moet het zeggen. En ik ga deze keer, ga ik het zachtjes zeggen. Een andere keer ga ik het iets luider zeggen. En een andere keer ga ik het helemaal van de daken schreeuwen. Ik weet niet, iedereen in Suriname pretendeert arts te zijn of wat dan ook. Dat is bijna een soort habitat, een soort gewoonte van ons. Weet je, iedereen is voor alles en nog wat in dit land. Maar officieel, nou goed, als ministers en zelfs de president selectief is voor wat betreft het verschaffen, het geven van nieuws aan de gemeenschap, dan eigenlijk is het sprake van een soort van discriminatie. Wie bevriend is met mij, daar ga ik mijn boodschap vertellen, omdat ik weet dat men mij geen kritische vragen zal stellen. Men zal niet kritisch zijn. Ik kan me nog herinneren dat ik 2 uur lang heb gepraat met de voormalige president van Suriname, de heer Nederlando Bouterse, bij Maart Radio. En ik mocht hem vragen, alles. En dat was de afspraak. De president moet me alles vragen. Ik ben bereid om op elke vraag antwoord te geven. Natuurlijk betracht je de nodige respect, het nodige respect voor de president van het land. En je gaat niet als een soort stemmingmaker of als een soort populist een keer om idiote dingen te gaan vragen. Maar ik was niet gecensureerd. De
president van Suriname, de huidige president, was nog geen president. En ik had het met de heer Bouterse over mevrouw Simons. En daar liet hij de naam vallen natuurlijk in de uitzending Tante Jenny. Tante Jenny, respectvol, Tante Jenny. En wij, Markt Radio, Cultuur TV, hebben ons gedurende de afgelopen 7 jaar ontzettend, moet ik het zo brengen, hebben ontzettend de aandacht gevestigd op de nu president van Suriname. En wat zie je gebeuren? Sommige ministers, ik zou hun namen bijna willen noemen, en ook de president. Men rent naar bepaalde mediahuizen om daar informatie te gaan geven, ongeacht of er maar 7000 luisteraars zijn of bij andere mediahuizen waren er 70.000 kijkers en luisteraars zijn. Ik wil niemand tekort doen, maar cijfers zijn daar om bekeken te worden. Waar het bij mij om gaat is, als ik een verzoek zou indienen om met de president te praten, dezelfde persoon, alleen in functie verandert, dan vrees ik het ergste met mijn verzoek. Het ergste. Ook sommige ministers. De goede niet erna gesproken. Complimenten voor bijvoorbeeld de minister van Just Paul, meneer Monorat. Die schuwt niks, hij heeft niks te verbergen. Hij heeft zijn verhaal klaar en hij weet waar hij over praat. Hij doet zijn werk goed. Hij weet dat hij verantwoording verschuldigd is aan de gemeenschap. En hij weet dat de pers de weg is naar het oor van en het oor en het oog, de oren en de ogen van de gemeenschap. Dat weet hij. En dus, meneer Curry, minister Curry en een paar andere assembleeleden, die begrijpen hun taak, hun werk, hun boodschap. Maar jammer genoeg worden sommige mensen veranderen in halve goden. En als het mogelijk zou zijn, zouden ze veranderen in hele goden. Wanneer ze op een bepaalde pluche terechtkomen. En dan hebben ze de nerve, of je bent niet licht getint genoeg. Ja, in Suriname speelt dat tegenwoordig ook een rol. Huidskleur. Het klinkt allemaal keihard wat ik nu zeg, dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Maar het is, ga het na. Ga dingen volgen. Dan zult u zien of ik al dan niet gelijk heb. Of je smoel staat degene niet. En dan vergeet degene dat het daar niet om gaat, maar dat het erom gaat dat hij een publieke functie heeft en dat hij rekenschap moet geven aan de gemeenschap. En nogmaals, dan rent men in hoog tempo naar bevriende mediahuizen waar men eventjes snel zaken kan afkalveren. En op dit moment komen er allerlei dingen aanwaaien vanuit die palmbomen die hier zijn. Zaden, de wind waait, en dan raken die zaden los en die worden meegenomen door de wind en ik krijg ze allemaal in mijn gezicht. Kijk eens, nou, ben ik geagiteerd? Nee. Ben ik teleurgesteld? Ja. Wiens schuld is het? Eigen schuld. Een beetje. Want als ik die uitnodiging had gehad, conform, want men praat in Suriname graag over protocol, en als je degene die erover praat confronteert met lak aan protocol, dan wordt het je kwalijk genomen. Dan moet je oppassen dat je niet met kop en schouder, althans met je nekvel gepakt wordt en naar buiten wordt gegooid. Dat is mij niet gebeurd, gelukkig. Maar men zegt tegen me ook geen precedenten scheppen. Meneer,
U bent niet conform gekleed, dus helaas mag u er niet bij zijn. Dank u wel, meneer. En dan ga ik buiten en dan ga ik een reportage maken voor mijn kijkers en mijn luisteraars. Dus graag zouden we willen weten wat mevrouw Simons is gaan doen in het buitenland, waarmee ze terug is gekomen, wat ze vindt van het feit dat toen ze weg was, de toko door meneer Rusland is overgenomen als vicepresident, als ze vindt dat het naar behoren is gegaan. We weten dat ze vanuit het buitenland RVC's of directeuren de wacht heeft aangezegd. Genoeg is genoeg. Vanuit het buitenland heeft ze ook opgetreden. Was meneer Rusland daartoe niet in staat, daartoe niet bevoegd. Zoveel vragen hadden we aan mevrouw Simons willen stellen. Wij geloven nog steeds in de beste intenties, let wel, de overtreffende trap, de beste intenties van de president van Suriname, mevrouw Geerling Simons, zegt het volk. Wij staan nog achter de president van de Republiek Suriname, mevrouw Geerling Simons, zegt het volk. Er is nog jong. Deze regenten zijn onervaren, ze zijn jong, zegt het volk. Maar je hoort ook geluiden in het volk die waarschuwend zijn. Waarschuwende geluiden. Pas op, laat zien dat je er bent. Laat duidelijk zien wat je koers is. Treed op. Handel. Maak ons duidelijk uit welk hout je gesneden bent. Doe de dingen voor ons die noodzakelijk zijn voor ons om ons een beter leven te geven. Onderwijzers, verpleegsters enzovoort. Pak onze goudsector aan. Straf degene die een scheve schaats rijden. Sluit op wie opgesloten moet worden. Meet met 1 maat en niet met 2 maten. Let op dat je niet vervalt in datgene waar je de vorige regering van beschuldigd hebt. Friends and family. Er zijn genoeg slimme mensen in Suriname die het werk kunnen doen. Sla ze niet over. Betrek ze. Doe het samen met ze. Dat is het geluid van het volk. Dit was een korte reportage van Raapengel, speciaal voor u, lieve kijkers en luisteraars van Kulturo TV, vanuit het erf, het achtererf van het presidentieel paleis in Suriname, alwaar de president een persconferentie nu aan het houden is. Ik kon er niet bij zijn, omdat ik er niet naar gekleed ben. Jammer. Als ik het had geweten, was het een ander verhaal. But is no use krijt over spilled milk. Volgende keer beter. Bedankt voor het willen kijken en luisteren. Tot de volgende keer. Met veel liefde. Ontambo. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen.
De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.culturo.com for the generation then.